video, want dat is ook al lang geleden. Dus ik pees, ja, het is nog een keer het idee voor in het West-Vlaams en nog een keer te flusteren. Maar het is ook nog een keer dit voor quote video. Dus het zou de quote video worden. Gewoon dus een aantal quotes voorlezen uit dat boekje hier. En ik ga een keer, proberen niet over te joggen naar het Vlaams, want ik merk dat ik dat soms doe winnen. Ja, automatisch kan dat soms winnen echt niet duren. En ik kan zo voor beginnen met de video op te nemen. Ik word nou weer bezig in het Vlaams. Jawel, ik ben van jullie, serieus. Dus Jolien, doe je beste. Bluft klappen in het West-Vlaams. Oké, dus dat ga ik proberen. En ik kan ook proberen minder te zeggen, want ik verschiet er soms echt wel van hoe vaak dat ik zeg. En dat stikt echt wel die. Er is waar. Ja, let. Dus ik kan het proberen ook te minderen. Eigenlijk zoeken geen enkele zeggen. Maar ja, dat is moeilijk. Maar ja, we kunnen het maar proberen. Hè. Dus, zwart, even dat terzijde. Dit is quote video. En kan ook kent dat zijde. Jok, kent dat zijde. Strafpunt. Dat is al nummertje 1. Maar ik zeg ook vaak. En ja, oké. Ik ging zeggen dat ik nog een aantal triggers bien. En wat misschien daarmee begin een beetje. Dus dat is de eerste trigger. Een vrij schattig maandetje. Ik ken er 3 van. Dat is eigenlijk de kleinste dat ik heb. Dat is van de IKEA. Zie. En het trekt echt super goed, maat. Ja, ik vind het eigenlijk een beetje verslavend, om eerlijk te zijn. Het is echt, trekt echt super lekker. Oké, dat is een cute klein ik zei een mandeltje. Mandeltje.
als een serieuze krak. Ik weet niet hoe schatje, amai, zeg, ik kan echt naar mijn klap. Ging dat zeggen? Ik dacht, ik weet niet hoe schattig maandetje vind. Voilà, dat wou ik zeggen. Oké, en we gaan een keer over naar de quotes. Moest je wat achtergrond lawaai horen? Zijn de gebeurs die een beetje leven maken. Dus sorry daarvoor. Dus als je het wat hoort, je weet, het zijn de gebeurs die een beetje aan het, ik weet niet, ze zijn misschien aan het stofzuigen of zo. Hè. Ik heb geen idee. Dus we gaan een keer kijken wat we juist zetten in het boekje. Want ik ken al een aantal quotes. Ik ging dus alweer beginnen in het Vlaams. Ik zou nu wel een vloggen, maar ik moet dat niet doen. Jullie switchen weer in het wat Vlaams. Ik vind het niet lang om toch er als aan een beetje Vlaams te zwieren. Dus ik ging zeggen, ik heb al een beetje quotes. Een aantal quotes voor te lezen uit dat boekje. En we gaan kijken wat we zetten. Oké. Ik pees dat we hier zitten. Inderdaad. Ik moet zeggen, ik vind het een beetje saaie pagina. Mag ik eerlijk muizen. Dat is wat, ja, te vele brun. Vind je ook niet? Of ja, misschien vind je dat schone, die kleurtjes. Ik vind het een beetje te vele brun of zo. Hè. Hier zijn er bloemetjes. Ik weet niet of dat iets goed kan zien. Bloemetjes in het wit. En dan is hier abstract patroon. Maar wel nog tof patroon vind ik. Oké, en de quote.
echt lopen. Is lopen op het ritme van een bloemen dat opengaat. Dus ik kon nog een keer herhalen. Echt lopen is lopen op het ritme van een bloemen dat opengaat. En het is een quote van Michel Jourdain. En hij was een Franse schrijver en kluizenaar. Dat is geboren in 1947. Oké, dan hier de andere quote. Is een beetje langer, lijkt dat je ziet. En die had zo. Het leven en de wereld, lijkt dat we ze kennen, lijkt dat we ze kennen, maar vind toch. Oh, sorry wij, maar ik het wat moeten voorlezen in het West-Vlaams. En dat lijkt nog niet zo makkelijk. Oké, take two. Het leven en de wereld, lijkt dat we ze kennen, zijn ernstig ziek. Kijk, een dokter zou zijn. En het wisten min om mijn meningen zo vragen over de meisjen. Zou ik antwoorden. Stilte. Schriftender stilte voor. Dat is nou een schone quote, vind ik. Ik kan het nog een keer voorlezen. Het leven en de wereld, lijkt dat winterse ken, zijn ernstig ziek. Kijk, het dokter zou zijn. En het wisten min om mijn meningen zou vragen over de meisjen. Zou ik antwoorden. Stilte. Schriftender stilte voor. En dat is een quote van Søren Kierkegaard. En hij was een Deense filosoof. Die leefde in 1803. Ja. Ik kan dus niet deftig lezen, het voorlezen uit dat boekje, maar echt trekt het niet. Hè. Oh, dat is echt erg. Oké, dus de quote is van Søren Kierkegaard. En hij was een Deense filosoof. En hij leefde van 1813 tot 1855. Oké, dat was... Amai, dat was like precies een mega moeilijke opgave. Ik vraag me af hoe lang dat ik dat boekje al heb. Ik heb geen idee. Zeker zo 5 jaar, 7 jaar. Ja, het is toch wel al even eigenlijk. Al toch niet langer is. Oké, maar bij deze. Nog een trigger. En wezen dat ik hem al een keer even gebruikt heb in de vorige video's. Die gingen over plantjes. Tada! En mijn oren hangt nog weer een beetje vast. Dat is kokosnoten. Ik heb er een plantje in steek. Ik vind dat echt ideaal.
Zakje. En nog glinderen ook. En ik vind het nog een leuk geluid. Ziezo. Dit was de quote video met een aantal triggers. Ik hoop dat je de triggers spannend vond en dat je de quotes leuk vond, inspirerend vond.